De ondervoorzitter van de BEP, Edgar Dikan, is het niet eens met de redenering dat de NDP en alle exponenten van de coalitie zijn afgestraft bij de verkiezingen van 25 mei. Volgens hem zijn dat politieke praatjes, want als dat het geval was, zouden de andere partijen en activisten die de politiek zijn ingegaan, meer stemmen halen. Dat zei Dikan woensdag in het ATV-programma Verkiezingsupdate. De BEP-ondervoorzitter gaat ervan uit dat andere factoren een rol hebben gespeeld. Want wanneer we kijken, dan zou toch wel die andere partijen, een DA91 en SBA, we hebben die activisten gehad, waar zijn ze, die pro, die strees en noem maar op. Geen van die partijen zijn binnengekomen. Dus ik denk dat die redenering niet opgaat bij mij. Er is op een bepaalde manier campagne gevoerd en ik denk dat bepaalde zaken hebben gespeeld. Wat er speelt op het prijzenfront, koersenfront en ook de zaak van de centrale bank. Ik denk dat die zaken zich hebben vertaald in een verkiezingsuitslag. Aan de andere kant weten we in Suriname dat ongeveer 1/3 van de kiezers zwevende kiezers zijn. En de kant die de zwevende kiezers kiest, dus mensen die niet echt partijgebonden zijn, maar die objectief en een oordeel geven aan een regering, die richting die ze kiezen, die winnen de verkiezingen. En ik denk dat ze gekozen hebben voor de oppositionele partij. Dikan vindt de uitslag van de verkiezingen wel verrassend. Hij zegt dat de BEP nog moet evalueren om na te gaan wat niet goed ging. De groei van de VHP heeft me toch wel verrast. En van de ABOP ook, moet ik toegeven. Ik wist dat men zou groeien, maar bijna 100% zijn beide partijen gegroeid. Bij deze feliciteer ik ze ook natuurlijk. Ik denk dat we toch wel moeten gaan kijken hoe wat er is gebeurd. Laten we de evaluatie afwachten. Vooral binnen de partij, de BEP, gaan we dat zeker doen en we gaan verder gaan. Edgar Dikan, ondervoorzitter van de politieke partij BEP. Hij zegt dat de verkiezingsresultaten toch wel verrassend zijn.